análisis y opinión. Entrevista para informar en tu tópico. Entrevista objetividad, danos misión y nos visión. Entrevista política, farándula, actualidad. Entrevista una nueva confianza. Anywhere. Yeah. Oh, wait. And that's the rainbow. My best friend. My only friends. I went up to the Air Force Academy, so I was surprised me. Just thinking about his son. I was over by that. I was the Marines. Ooh, looks like summer. It's some bugs. It says it. It's messed up. That's the policy. My only other option is this. Turn on that policy. Parents of the parent. Come on, you're smart. Just vision. Which brings us back to so I'm looking for some machine course in 13. Ei, que massa! Boa noite, contar. Boa noite, Turende. Nós estamos acá em Holanda. Nem aquele dia não estava eu, imaginava. Não sabendo. Não, metade de outubro. Boa noite, Turende na Corsou. Boa noite, Turende na Holanda. Boa noite, nós estamos acá em Holanda. A minha Lilite nos apresenta a noite hoje. Me sopa sombra conta, não está bem logo bater, pero me dá comida boa tour. Namens também. Quentin tá tiki terug naar trabalho, caminho eu não tenho meu trabalho por um EPC. Conta com você, laga sa quente, a sombra a noite. Todo bisa está caminho para dezembro, caminho para fim de ano, conta com tu rende, você começa a preparar, mesmo você mira luz na cava, com queres bom, tem uma cama, por exemplo, que tu decide de pôr na coisa na update. Então, organização nós antia, nos cultura não também tem coisa, que nós gosta pôr, nós queres pôr na tempo, promeco, fim de ano, sem fiar der classe, sem fiar tu recena. Então, porém, tu coisa que dá de la quente e tu comida para me comida para Sambek, quente a nós a noite. A noite nós temos invitado só. Nós vamos por dizer só agora que teco depois de birthday bash double trouble. A sombra nos que papi hopper over die tema nan die antes, over die cantica nan die antes, over die fiesta nan die antes. Dan que convencer-me que ainda não está on, que ainda nos 40 plus são também dois fiesta, então não que graag e fiesta nan die bobbeling e cantica nan die antes. Ayer semana passada nós tem Clarkson, nós tem daarvoor nós tem Gibidorang, na avisa nos que sim,
nós por como se põe cantica não de antes com sombra nós tanti não tá bem com nós que onda bem baila mas já do mês sempre conta boa noite quinta que setembro outubro me tem que eras nunca mirei camisa bosanco de gente que gusta esferdi queres gusta esferdi papa pasco com cadoches que sei na romana la camisa quem gusta coisa e feito em pão para sombra mira como se mira señalan de sei anto lo tá leuk me quero turenta mirele como momento bem agradável de família ponte crema na me teve não que te coisa duche de dezembro pois uma nossa richting dezembro agora que richting passo dus me também está tel af sim mês ano como lá não está bem está tel af aqui pero minuto bem tarde hobby para sombra me que me tinha invitado especial de Caia nós sim par de semana passada me que algumas passadas nossa entrevista que de Caia volve subir Caia me chama de Caia então me está subindo Caia na Holanda para começar bem dilante mais que me ela decidiu de tour semana sacar cantica novo ela vai sacar cantica novo com EBL e mesmo essa cantica na esta gusta a colaboração que cena me não tá bem tarde mas já para invitar amigo se me mirele ainda me va comentar ele para é subir den programa de Aweno que hope bom para começar a seu público back e tem hope surpresa para nós aqui para nós começar mirele a trova mirei até aqui não também tá me contar de Caia Não sei. boa noite Boa noite. vou ter me invitado especial boa noite Ok. contar com Não sei, tudo sim, ó. eu te amo ei Sí. No, después de mañana, mira, si la persona está ganando, ya viene de un día un tiki, pero para mí, entonces no tengo así que de la anda para ver over, pero después de mañana me está planeando, pero no se mande noche también para tu rende mire, de cada equipo está bem, con el contanos. Aí, boa. Agora aqui, nossa cabeça com cantica de compa, 2, 3 Sí, L. sí. Por aqui. Então, Sí. eu tenho cantica mais de compa, que me está com AP, portar começamento aí. Ok. Agora E aqui, quando cantica botin cabo, porque sabe botin versameling em cabo. Sim, tem cheio de cantica de compa, cara. Ok. Me digo aqui um pouquinho para me show, para contar-nos de como cambia, pessoal, para bom. Não precisa mudar rapper, botar, não? Sim, claro. É possível. O que cambia a ideia, não? De vão começar a cantar compa, ou botar você do tem, ou está passando vai estar on agora aqui. Não, sowieso me gusta compa sempre, pero lo qual wat ter me on echt, ik kan die DJ, ik compra no holandês, me dat in een hobby. En dan vale zomer aqui, me dat in een cantica também die Burna Boy remix, que ela dá que gai die Franse gumi. Ik gooi me dat met toe die himno weet dat van me. Dus ben ik in een studio, zien we die aan, try something new, me que salir out of the box, to be out of bubbling of hip hop. Sim. Então, try afro-piano, zeg maar. Ok. Anto, dat kan je bongen. Dat is wel een keertje proberen weer iets out of the box te doen. Anto, basta redelijk bom. Met de GBL budget, dan met kabire voor zaken antica. Dan kan je de reactie dan doe je bom. Verbluffend, me nou verwacht. Ok. Sim, você com a mim mesmo, tá para me dá em que mundo me dá perdido, por sombra a mim mesmo é palavra compa, por exemplo, tá DJ a pessoa me essa bro e compa tá na moda me diz né, que tá compa. Para não vai para ter escuta para ter brita de enviar, coisa antes tá agora que ainda volve vir com transformar, vir com mais dilante com antes, ou só contar que algo de que você aqui tá sua coincidência. Pak a mim mesmo sempre a landa tem katika sina zoek, cadans o compa. Sim. Nessa temporada aqui, Mari para
jongeren também, a começa a atender e cantica na ensina, homem, você agora uma música já Yes. sempre tem golf, que Sim. nou lá antes house estava in, depois techno bem in, depois mellow bem in, depois hip hop Klopt. bem in, depois bubbling bem in, depois dance bem in, dus Sim. het que varia, cada 4, 5 anos het varia. Essa Aqui é área, sim. maar para a laatste 3 anos, 2 anos sowieso. Nou, começa a mirar com hopi, tem hopi kan ritmo ng Latina, Caribische muziek, compa. Mas jongeren, ako começa a entender agora aqui. So normaal jongeren nang, sa kung wat hype is op TV, wat hype is op TikTok. Ja. Dan je dat in hip-hop, R&B, Afro House, tudo com aí. Pero laatste tijden aqui, hopi compa, hopi artiesten die compa também, at bem die lanti, a breakdoor, dus vanzelf, já dat que cresce, não? Como né? Ja, mas te quero que não tenha sabedoria ou algo da criança, como explicar, para nada coisa um cos viejo transformar-se em novo. Que me der jovem que não sabe que se ele tem um cos novo, ele se sentir duche com ele, que me der ele vir com hype op dat moment, sabe? Zie, klopt. Het is ook een beetje zwoelige muziek. Sim. Ja, het is gewoon echt wel iets van nu en toen. Met een keer gewoon, ja, maar ga erin mee, pas zo. Maar je gaat heel soort muziek aan, je gaat bobbeling, maar je gaat batisanka muziek, maar je gaat rap, Nederlandstalig, papiamento, tu style ka, maar zie, hebben muziek nieuws nu. Dus met een keer het aan, ik ook het bij, Jana het bij Chris het aan, dus ja, dus Sim, não que mais alguém vai inspiração porque não tem comprado que vai trading. Zie, ja, gewoon eventjes iets nieuws, even try-out. Als het goed uitpakken, dan pak ik goed uit. Dus dan zie ik het daarbij, denk je. Als ik het al los... Dus, Tumbo me queda um bom caminho agora que me decide estar mana agora que me di agora ninguém vai fiesta de compas o que me se não existia o aqui que me de coi bota mira ku sim pero não muito grande ainda, pero não tinha fiesta não de compa, sim. Sim, mas não incorporar na fiesta de Latin que se não off que mais fiesta de compa. Tem Instagram, isso aqui não fica cabelo agora aqui, pero não botar tudo, não botar fiesta de compa também. Que mas daí is een hele andere, net als een beetje bachata vibe met parejas, man-vrouw, assim, não, maar ook live? Alsjeblieft? Maar ook live? Ik heb de bobo canta live gezien, no? No, ese no direct, pero gewoon wel gewoon DJ en toch gewoon ja, leuk publiek. Atong gaatje die kan je atong gaatje komt dan is dat een idee voor hem zo voor een feestje compa por ejemplo bij een canta live que se graba un EP completamente de compa. Sí, sowieso e dit ook en die ook sali hoor ik sei também pega za como botar tiki bonama te festa mas tanto wat te vring un tiki door ik jaren no jaren dat de dingen publiek on tiki no om de dingen zien die compa dan is alles mogelijk. Er is een visse in die olo, alles maar elolo. Visse in die olo, alles maar elolo. Hey, wacht even. Bel Boezet, bel Vira, zeg ze er is Omelika. Bel die mannen van je, ik kom met al mijn chica. Zak, draai maar boa, laat het in de wa. Hey, drin, ik kring, laat het in kake. Er is een visse in die olo. Que se estava da aqui que se usava formar cantiga de compa, que se tá. Esse é outro projeto muito bezig com ele aqui. O peso é artista, comediante, actrice, influencer, sim. Okay, antiano? Está Arubano, está half. Okay. E dus met haar maar start een project aan weer. Sim. Gewoon een beetje clubmuziek, met een beetje ja, snelle, wat bobbelingachtige, opzwepende. Maar eens zeggen, ja. Ja, om stijlen zien. En dat gaan we ook gewoon een beetje rond. Dus ja, die jongen op die niet urbano met não, mulher, outra maneira de entender que passou. O dia de 2024, 2025, sorry. Sim, pero não tinha um picantica também, não tinha last day que meu laptop a crash. Faço muito muito cantica, e um de download, mas quando cantica me sample beats, Wow. Manhã me limpa, ora me da base limpa, tira fome, me da tende cantica, não me tira na fone. Oh.
Ok, que me di bota aí criatividade, não tem fim. Meeting worden aqui, mijn conta. In de keer ongeveer 58 nummers klaar. Binnen hoeveel tijd? Quanto tempo você dedicar, Guarami? Quanto tempo você dedicar de muziek dagelijks? Of wekelijks? Wacht. Met een bepaalde cyclus. Weet je? Met een bepaalde cyclus, zeg maar, periodes met een hoop inspiratie. Ik ben met Atlanta, wanneer ik bij mij een idee dat ik heb bezig, wanneer wij de mensen met een idee heb, of met de beste traag, wanneer ik ideeën te pop-up. Dan weet ik dat is een season dat ik gewoon in de studio moet duiken. Dus dan ga ik iets zoeken in de studio, daar heb je ingeladen, grabben me komen. Dus in principe... Hoe de creatieve omgeving of een wereld in hem zou zien. En toen heb ik een trabajo die 8 para 5. we combineren esse trabalho. Pero tem uma então não tenho ideia do bota base trabalho base do bono por assim alguma jeito tipo é que ideia se que cozinhar te ora você que Sì, va, a me tu mi non scrivi cantica, mi pensé, mi sora, mi grabbe, mi sora, mi non sinta scrivi, no. Unico coco mi graba den voice bijvoorbeeld, melodie bijvoorbeeld. Zij voor met een melodie die ik heb, maar mi non lubite, mi grabbe, mandé para mi mes of grabbe, mandé para quem tá of slide up. Sì. Aha. Sì, anto letter na mi non scrivi letter, mi gewoon like beat core, grabbe zin, grabo zin, plakken de sei. Sige dal vai para riba gewoon. Pero botin tempo pensei, volando chori si di vai sonhar landa com cantiga ou balando. O que te passa que me trabalho para e na que cai, você agora bom. Inspiratie tien jaar, het poei bono. Ideeën dat hier heel heftig. Het gewoon kwam je op en toen ben je oké. Maar mijn schetsen kon ik grabe. Pa abiro, maar zo ik dal bij de budget. Pero tien jaar inspiratie dat je heftig is, wat je grabe in tegen cantiga in één klap. Binnen 2 uurtjes of binnen 1,5 uur of binnen 3 uur. Waarom dit? Dat kan, hè? Het kan. Zie, met een zo eerlijk, het is triste van passar, maar kom eens te ik kom bij een project, zeg maar. Sim. Maar zal je tra segundo dia, maar tra dos, die morgen noite, que ben dus binnen je tot en met 10 uur, ben in 2 uur met dat dokantika. Segundo dia, trobe tra dos trobe, dus het ging heel snel. Die kon inspiratie dat hoop je haalt, heb je akkies. Om een inspiratie. Voi decepcionar Henry because que me botou een afspraak. Je hebt een hele avond afgesproken bij een film, een bioscoop, een koop, maar die zei, nou, wat stop. Ik was op boting, ik heb boting kusaka. Ik wil je passar? Sim, sowieso. Gewoon ben ik laat of maar kabi grabe ik wat nimpuraki kiko. Sowieso zie. Ori decepcionar Henry que no. Ja, tuurlijk. Zo, 10 horas die bij hopi tempo den coi simo sa também. So, era am bem aqui hora, meia hora. 2 horas passa bij simo sa, sim, não onde. But ding é criativo processo para bo werk uit colocar algo dentro do cabelo, como né? Pero, mij snel die kom, so mi mesta graba mi meta si mi meta ko, mi não afhankelijk die nieuw in. Dus no momento mi ding studio, mi meta tra konopi, mi meta tra tuko, mi meta tra stem, mi meta Minuto afhankelijk die een producer of een die daarmee graba. Então, esse aí tá meu sterke punt como me mobilier. Oké, maar se para evitar que botar afhankelijk de outro ende que me eigenlijk botar ook mas lié com ende que tem muito outro ende, saque de lo que está, mas uma coisa agora que passou, não tem agora que vamos para Ja, klopt. Então ainda gewoon met die beat na butaka of met zo bij internet of ik produce na man beat para me whatever. Wie met de mixen uit maar neem ik keer ongeveer en toch leggen ik die mas verstand voor die muziek leggen final touches op aan. Dus eigenlijk met de leveren het product nog 20% klaar gehouden. Klaar gehouden, oké. Pero também, me te supone fora, botar um dia, botar lá, com criatividade alto, bem dura lunas sem pensar algo criativo, sim, sem produção of algo. Sim, klopt. Dus de off-season. Não tem inspiratie, não tem zender mic, não tem mini mic, wow, nada. Dus dan ben ik helemaal niet bezig met muziek. Dan ben je zelf niet meer. Jawel, maar ik zeg dat is gewoon, met een keer een artiesta, is niet 10 jaar lang heeft inspiratie. Inspiratie is iets wat komt. Inspiratie is zelfs als een ideetje. Het komt in je op. Of het is een goed idee, of het is een slecht idee. Ja. Maar of er is helemaal geen idee. Snap je? Dus dan ga je niet naar een studio. Want kijk,
Ami, na momento kumiting bijvoorbeeld, ik noem bijvoorbeeld er, geen inspiratie, boppen in de mic, pero er komt niks uit. Het komt niks uit, ja. Minopo verzin nada, maar zo dan op het moment heb ik gewoon ook geen inspiratie, zeg maar. Snap je? Snap het. Ik Hoor, snap het. in de Quanto studio temporada mee- mais claro que bonoria inspiratie? Hoe lang heeft het ooit geduurd? Denk jij? Denk jij? Eén keer Vamos 6 sentir um trauma de coi. Você supõe que No você queda, trauma. você queda frustrado com o toch? Ja, no trauma, pero wacht. 1 keer 6 maanden, maar ik ben nog grabben nada. Helemaal niks. Em que Helemaal 6 maanden nada. geen Maar inspiratie. hoe voel je daarbij? Ja, 10 jaar, wacht, 10 jaar kon dan mijn privéleven dan met neem de hand over als prioriteit. Dus ik kom erop bouw, boju na, mokiko, bokona. Hoor je bij mij dat porta, de visa, ready, babating inspiration of zo. Wat heb je? Dat je met dingen bezig bent. Ja, dan gaat het 2 maanden overheen, kom dan niet in de studio. Of 3 maanden, 4 maanden, 1 keer 6 maanden, ja. Daarna wil ik in de studio, yo, ik kan delen trouwens. Terwijl ik kan Nee, slaan no. raak. Voor elkaar, zeg. Zeg. 57 de produção da Sally, não. Sim, mas o bewak bom essa que diga na kita de laatste jaar alleen hè. Meting Sim. outro e também com a crash e sei mas perde também que um 25 que diga aí. Aí sei ja meting umas demo pero e file não Sim. tu perde. Ouvi cantiga. Pero que hora pode se dizer um sabe mas agora por exemplo, Universe não é um voorbeeld, hè? Não se doara hopi, pero não saca cantica, mas só me diz que vou decidir guarda não di com, waarom doe je dat? Wak, bossa, isabu hopi eerlijk ora pasaka cantica wak ami sempre dia masaka cantica dia misali sempre me tava one man army mi not para contribuindo dus ele move está com me move mi não move com team mi meto uma assim com mi laga ko laga yancha sin ko pitcha sin ko se te laat met desgusta met lego mai mi not Maar saka je bent geen band, je bent inderdaad, one man show is die booking. Of was in future in, maar een one man show, aha. Sí, claro, pero tinha hora é música, claro, pero para boter no mercado is meer werk dan de muziek maken zelf. Sim. Eu tenho bij qua platform wat wij boter bij eu tenho bij boter bij spot, eu tenho promoten. Dus die fase zeg maar moet je ook in. En dat heb ik vaak niet. Oh. Dat is super creatief alles, maar van mij zijn bantrang staan. Ik moet wel iemand hebben die dat voor mij echt goed kan behartigen en gewoon goed in 1 jaar vooruit kan plannen. Kijk, nummers liggen er genoeg. Ik kan Ik wil not poner pensar como ser um team. Que me no boso. Heel serio, sim, bro. No ja, payasada. Heel serio, dan ik kan het hele jaar deliveren. Paso kantika tina granel. Okay. Maar nee, kantika pega of no pega. Maar nu meneer een paar jaar negociëren of werkt niet uit. Meteen je drive die staat staan, dan kantika trek auto. Maar kom meneer. Sim. Mas o momento esquivi, momento produzir. Não, pode botar esquivi. Mas não cantica sali, pero em princípio tá momento criado de cantica. Sim, me meta fazer me com nome sua freestyle com e benta isso benta. Ok, bom, momento produzir. Agora pida de mix master e que me acaba de direito, tá? Isso me tinha NP para fine tune, sei para lagi. Sei me tinha um NP para ser com série com me sabe ter guitarra dan ora bem que me dam, sério. Klaar. Oké. Tot daar het uitbrengen, zie kom meer bij kijken. Aha, que me ni romana, se pasa que drag. Tengo que di kai, di ai su persona. Kuda je dessa que cantica na nene, maar foi vega, muito supone que coisa heel veel tijd, hè. Está op serieus? Tá op tijd, pa op tempo passar com cantica, pa pensa daaromheen, que botar best pone, que botar bem pone videoclip, botar pone cover. Sim, muito como eu. Sim. Als esse aí também, tu quando me atrás, cover, tu quando, dus het is een hele pakket. Bom mês. E no mês dat zit quando tu mês. Fly. Botem um endo quando assim para o bom mês tá assim, vai. Mês tá assim. Ok. Você vai pida que grava aí, a vida reconhece pida studio aí. Tá se acabou mês assim. Quem tem dá para vir grava? Met die ongeik dat 4 op aan me. Sim. Ik edit, plus met die andere guy tam goed edit.
Pero het creatieve, wat je voor de camera ziet staan, al die bomen, voor die palmbomen, gewoon met de huur dan gewoon pensa, een concept. Sí, sí, Gewoon sí, mami dava traer esse escena, que vem para trazer palmboontjes, maar wat je algo meneer dan aan la manga sei, pero mas não ding, Holanda, pero bago traer tropisch sfeer, zeg Klopt. maar. Ja. Pas op, ja, ormi trankantika, met die al een plaatje bij. Met die een plaatje heb ik al een beetje een visualisatie in mijn hoofd, allemaal dat ik van, oké, van die kant. Produzir, bom meta dirigir, bom meta, quase bom meta grave, pero tá bom. É bom. Ja, maar dan lopen dingen meestal bijvoorbeeld hoe jij dat wil. Kan men gewoon leren que. Sim, Por exemplo. Klopt. Ok, não, imagina, all in one. Sim, mas se não podemos filiar um pouco, então vamos ter que declarar um pouco, mas só. Vamos ter que declarar, exato. Eu vou declarar, sabe, ele bastava um plano. Porém, na agenda, então, tinha hora, você como get it done, way off, get it done, the datum. Exatamente. Handtap, это vai mami eu ali, onde? Sim, mas aqui não, se não tem um trabalho fijo, por exemplo, wat ik zeg van 8 tot 5. Então, o que você demanda, você demanda, mas que não de entrada em produção, vamos dizer, em mundo de farándula, sabe, o cara tem que tudo, né? Planning de vai trazer outro ainda de que banda, vai trazer outro ainda de banda, que não vamos passar na schedule, senão tampouco, ainda vai esquema, né, porque tampouco, né? Não. Então, quem te compreender que o artista sowieso tem team, as pessoas que também assim, op tempo, mas management, pak. Je moet wel een team hebben. Ah, vamos pensar para outro artista, sorry. Outro artista. Vou mencionar algum voorbeeld? Para Campy, mas para Gucci. Ok. Mas artista mas não tem mais nome, pero gewoon me ajuda na iega, basta leu. Me as hopi booking para Joey Aka, temporada ela subi, Young Allens. Ok. Pas artista, wat temporada met dat manage camp met dat ding hopi contacto. Anto na momento que o camp bem será promotor nan ko edonje fiesta nan tapi sami bom não tem um artista novo anto net Joey Aka tá subindo, net Young Ellen está subindo, tá ding basta artista rondi mi com di para ja weet je probeer dat anto assim na eenmaal ik ko começa a pegar anto na tem a fama me tava tá se booking para outro artista também anto me tava zoek de boekingen. Na in de studio, na tien leven en trap pusha, er stond een hele team achter. Snap je? Iedereen op zijn extra. Snap je? Anto, ik kooi aan met de mis. Een persoon pode dar uma ideia também como artista, que artisticamente hablando, que me di, pode dar uma ideia van como botar aqui, bansi aqui, of um novo aqui, bansi aqui, botar meta dar uma ideia, botar manage. Ik denk gewoon mee, maar op het moment dat ik met de boekingen nam, met dat gewoon echt, zorg bij artiesten toca minder. Dus bijvoorbeeld aan mij essa kita lokaal kom kaya si essa me bij bijna Amsterdam hinda, bijna Utrecht hinda, aan dat Dam, so be make artiesten discotheek die Utrecht, Amsterdam, bla bla bla. Assim na met koppel dan laat het toca. Tem diferença entre regel para tocar em nossa cultura, por exemplo, em grupo de antianos so, anto toca em beetje andere soort Nederlandse Caribische feesten, que men kan niet con lo scuro, pero het Nederlands gesproken, kan je canta, que kan je canta Holandês também, toch? Hip hop é holandês, sim, klopt. Sim, exatamente, porque é mais liere ding, somos na Holanda, Europa, ding, fiesta é mais diferente com a Wak, ekotaku. São dure da cara. Wak. Temporada com Campy dat op je bekend, op de meest populaire artiest op dat moment. Ik heb eigenlijk door discotheek kom met een mail bij zijn antenne hier, ons ding Talita Lende per boek. Na de bisa Siemens Sora die hij is heel bekend en destijds had je niet zoveel artiesten als nu. Ja. Dus het ging makkelijker omdat zijn populariteit heel hoog stond. Snap je? Ja. Maar op het moment dat je populariteit daalt, gaat het wel weer wat moeilijker. Klopt, sowieso. Pero de Antiano, die wat bekend de Antiano, we kunnen tocar, ding in misung kring hopi. Ja. Pero de makama ng of ding urban scene of een discotheek ng kutabing blank publiek of commercieel publiek is het anders. Eén keer we bij Lorena en tweede keer kan, pero no man ding Antilliaanse gemeenschap kuba te tocar
Cinco biading Club Blue, cinco biading Club Juist. Claire, cinco biading Sunrise. Dat gaat Pero niet om. nadie por die prijs, toch? Stel je voor, botar toca dos viajes, un público comercial, botar cobra un ticket más. Pero, daar komen dat in publiek antianos en cultureel, que men die bande, botar toca men 10 viajes, pero con un prijs un ticket más. Menos, klopt. Menos. Un ticket más capaz. Het is een klein, wij in Antilliaanse team hebben een kleine subcultuur. En daar blijven mensen willen, bijvoorbeeld elke maand willen ze 4 keer GBL dansen. 1 keer in Rotterdam, of 2 keer in Rotterdam, 2 keer in Den Haag, 2 keer in Breda. En dat gaan ze volgende maand weer doen. Waarom? Het is een kleine subcultuur. We kunnen bijvoorbeeld Caché bijvoorbeeld, die is zo lang bezig, maar ze blijven in die subcultuur, maar ze steken ook uit in het commerciële publiek. Ze gaan ook naar bijvoorbeeld naar festivals. Snap je? Dus ze zijn zeg maar in between de subcultuur en het publiek. Begrijp je? En zo blijf je wel aan de gang. Maar alleen, ja, voor een Antilliaanse artiest bijvoorbeeld, ja, die gewoon echt alleen puur Antilliaans zingt en in een klein publiek bekend is, dan blijf je in die cafeetjes ronddraaien. Totdat jij mainstream, snap je, als je mainstream wordt, ja, dan kan je hoge prijzen vragen, kan je festivals komen, snap je? Dan kan je ook bij de commerciële feesten terechtkomen, snap je? Ja, maar je moet por seguro wel divers. Je moet een beetje divers zijn als je het om geld gaat. Maar goed, als je het om culturele evenementen kiest, dan weet je van je moet een beetje hetzelfde gaan zingen, of hetzelfde een beetje. Wat ook is voor het publiek. Klopt. Kijk, muziek maken, ik vind persoonlijk, je moet maken wat jij leuk vindt en wat in jou opkomt. Vind ik persoonlijk. Daarnaast, als je ervoor kiest om echt muziek jouw brood mee te gaan verdienen, zeg maar, dan moet je gericht gaan schieten. Ja, snap je? Dan moet je gericht gaan werken. Snap je? Dus dan moet je bijvoorbeeld, ik ga vandaag in de studio. Ik doe bijvoorbeeld, ik ben gewoon een hobbyist. Ik heb mijn vaste baan of ik heb mijn bedrijf. Ik verdien genoeg geld. Het is gewoon een hobby. Ik zing wat in me opkomt. Snap je? Maar als je onder contract staat, jij moet hitten. Je moet hits maken. Dus jij moet gaan zitten en gaan denken wat er nu heet is. Snap je? Dan ga je denken, oké, weet je wat? Ik noem bijvoorbeeld hoor. Het woord hode is heel bekend in Antillianen. Ik ga nu maken over hode. Dus je moet actuele dingen gaan verzinnen om iets te maken. Het moet leuk klinken. Oké, nu is, ik noem bijvoorbeeld, nu is Afro is echt bekend. We gaan het op Afro. Dus als je onder een label staat... Je moet gaan denken, wat is nu gaande? Dus wat is nu hip? Je moet gaan denken, ook niet alleen maar hip onder bepaalde cultuur, maar ook gewoon uitgebreid, een beetje commercieel, zal ik maar zeggen. En de woorden, hoe kies je de woorden bijvoorbeeld? Wat ga je vertellen? Kijk, ik ga je wat uitleggen. Ik moet eerlijk zeggen, altijd love song is altijd een beetje van, oké, je kan overal in met love songs, bijvoorbeeld. Klopt, liefde gaat altijd. Liefde gaat door de maag, dat kan altijd. Dus altijd, toch? Ja, dat is nummer 1. Ja. Kijk, hitsbaan is een bepaalde formule. Leuke deuntje. Kindvriendelijk voor iedereen, dus dat kinderen kunnen zingen. Kindvriendelijk, juist. Ja. Dat het overal ook op de radio kan komen, bijvoorbeeld. Op de radio kan komen. En je moet erop kunnen dansen. Dan heb je, zeg maar, dat zijn de ingrediënten die je nodig hebt nou om een hit te maken. Waarom? Dansen, mensen gaan TikTok-filmpjes maken, die nummer komt, bam. Leuke deuntje, blijven mensen hoofd hangen, bam. En radio, het is voor iedereen, dus je maakt een groot publiek. Dus wanneer je je clip uploadt, dan kan je gewoon zeggen, ja, het is voor kinderen gemaakt ook. Maar als je vieze woorden gebruikt, dan val je al buiten de bepaalde doelgroep, snap je? Dus je moet dubbelzinnige woorden, dubbelzinnige zinnen en dubbelzinnige dingen. Kan het? Kan. Als het maar leuk klinkt, kan er een beetje op dansen. En niet te grok, bijvoorbeeld. Ja, en dan gewoon voor de grote publiek. Snap je? Dat zijn wat je ingrediënten om hits te maken. Snap je? Gewoon een leuke deuntje. Je kan erop dansen. Of zelf een dans erop verzinnen. Of in je clip dansen. Of een bekende deuntje pakken, die al bestaat. Wat je net ook in zei. Je covert iets. Je pakt gewoon een ding van Michael Jackson. En dan doe je het een klein beetje voor frommelen, voor draaien. En een beetje dat mensen denken, hé, wacht even, het komt bekend voor. Maar het komt bekend voor. Maar je moet iets maken, wel die niet beter, want beter niet, maar die wel een beetje tegen die richting ingaat. Dus van mensen, als mensen dat horen, dat ze dat wel leuk vinden, zeg maar. Dus je moet echt zorgvuldig omgaan, denk ik. Het is werk, hoor.
Klopt. En dan ga je die nummer een beetje verfrommelen, een beetje draaien, links, rechts, in je tasje. Maar dat mensen hem toch nog 30% herkennen, maar ze weten nog niet van waar. En dan hebben ze hem 10 keer geluisterd, 20 keer, 30 keer, maar dan de 100 keer zeggen Heb ze, jij oh, een voorbeeld daarvan? Heb je een voorbeeld zelf daarvan? ik hoor heel veel nummers van jongens nu, bijvoorbeeld KM van SFB. Ja. Frenna ook. Hoe heet die jongen ook? Ronnie Flex bijvoorbeeld. Normaal doe ik dit niet. Ta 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 ta. Snap je? Dat zijn melodietjes die Amerikanen al gedaan hebben. Alleen, het jong publiek kent het niet, maar wij ouderen die dat kennen van onze tijd denken, wacht even. Even 1 keer luisteren, 2 keer luisteren, 3 keer luisteren. Oh ja, wacht even, dat is van die nummer, man. Snap je? Dus dat moet je ervoor brengen bij mensen, zeg maar. Als je het los kan krijgen met bepaalde melodietjes, dan pak je de ouderen mee. En de jongeren die gaan natuurlijk ook onkindvriendelijk. Die gaan het ook leuk vinden, inderdaad. Op een gegeven moment is die deuntje, heeft hij al zijn dingetje. Dus je moet gebruik van maken, zeg maar. Om ook een beetje de ouderen nog een keer erbij te betrekken. Klopt. Dus je moet aan die dingetjes een beetje voldoen. En dan kan je denk ik wel gewoon de aandacht van mensen trekken. Dat ze jouw nummers nog een keer gaan luisteren, nog een keer. En zo, ja, en los van muziek maken moet je ook natuurlijk je muziek promoten. Dat is ook heel belangrijk tegenwoordig, want zonder muziek kan je een hit op internet gooien en het wordt niks, begrijp je? Oké, maar je gaat een EP maken van jezelf van Compa, alleen Compa? Alleen Compa, ja. Oké, en dat zijn hoeveel stuks? 7? Ja, 7 nummers. Oké, en nu ga je, want ik heb net iets laten zien. En dat is een beetje bobbelingachtig, een beetje snelle ding. En dan ga je nu die richting of ben je een beetje klaar met die Compa? Wat ga je nu doen? Nee, Compa gaat gewoon sowieso het ding worden. En aan de zijkant doe ik gewoon ook featuring met andere artiesten nu. Snap je? Ja, oké. Nee, want welke artiesten bijvoorbeeld? Met wie ben je mee bezig nu? Die Joanna Lopez, dat is wat ik zei, dit is een dame die commerciant en zij is ook... ja, klopt. Dat klopt. Dat heb ik een Insta van teruggezien. Zij danst, wat doet ze allemaal? Zij is ook 1000 poot. Zij danst, zij doet acteren, ze doet van die sketches maken, zeg maar, weet je, gewoon die grappige 15 seconden, 20 seconden sketches maken. Ze doet rappen, ze doet zingen. Oké. Wat is haar afkomst? Dat zou het wel leuk om te weten. Arubaans is ze. Arubaan, oh ja, dat zei ik. Ja. Oké. Nou, divers. Zij doet ook haar eigen video's editen. Zij is echt een 1000 poot, man. Ik heb met haar 2 keer maar zingt ze ook? Zingt ze van liedjes maken, van zingen en... echt? Alles. Ja. Dansen, alles. Ja, maar acteren. Heeft ze interesse om in een band te zingen? Ik weet niet. Je moet met haar praten. Echt een super toffe, hele spontane dame. Heel relaxed, super flex ook. En ze kan echt goed zingen en ook gewoon rappen. Ze is gewoon een 1000 poot, ja. Kunnen we een videootje verwachten van jullie? Jawel, ik heb haar gezegd sowieso ter promotie van deze nummer met haar. Gaan we sowieso geks maken om het te promoten natuurlijk. Nou, oké. Want hier eigenlijk komt er nog wat uitgebreide video, want dit is zo'n coming soon video, weet je, zo'n trailer. Ja, klopt. Ja, nu komt er een uitgebreide video. Ja, die komt volgende week uit. En dan, Wanneer? Want iedereen zal er dan mee bezig zijn, willen weten wanneer het uitkomt. Volgende week vrijdag. Vrijdag is jouw dag, hè? Nee, altijd. Ik hou van vrijdag muziek opbrengen. Ik weet niet waarom. Vrijdag is vrijdag is de dag om iets helemaal goed. Ik ben benieuwd naar. Laat het zien, laat het weten. We kunnen het altijd een beetje delen. En dat mensen een beetje genieten. We denken die uit. En dan, ik denk ongeveer 2 weken later, komt er weer een nieuwe Compa ook. Ja, man. Die gaat achter elkaar. Wanneer gaan we een Compa-feest geven met live muziek? Jij moet maar zeggen, er is genoeg mogelijkheden. Gewoon een klein cafeetje of zo, ergens iets. Er zijn genoeg mogelijkheden. Er zijn genoeg mogelijkheden of niet? Oké. En wie zegt nog ook Compa daarbij? Want ik ken, moet ik eerlijk zeggen, ik heb het van de eerste keer na het lang bestand van de Compa, maar dit is ik aan maar we wauw, ik weet een Compa met die, oh, lekker leuk. En daarna via jou. Dus in principe aan wie nota wat dat moet je die wereldje die Compa. Wie nog meer kan je verwachten dat dat ook zingt nu? Jay daar met de kant ik hoor, hè? Jay Johnson daar met de Aliquay Master, man. Sorry hoor, nu dat ik even... Ja, dat klopt. Hij is echt gruwelijk. Een combinatie. Ja, hij is echt gruwelijk, man.
Ja, is goed, is goed, is goed. Oké, no, Shona, wie weet, nós temos começo a trazer para ver se não compra na live, me quer que teta bem cumbia, ver se compra bem com ele, me não está de onda assim não, porque me mesmo Ja, para ja, mim passa por bem, klopt. maar Hij doet niet al dat, die feestjes en zo. ja, ik heb begrepen dat hij daarmee bezig is. Oh ja, Ja, dan kun je pensen die wat ja, sowieso. Snap je? Het is que echt mais, leuke que mais muziek. se cai, que mais cai tem petro. Muzikaal of... Não se dá para pedir coisa dominó aí. Oké, ja. Ja, dat kan ook. Tu Deus que, Ja. botar um dominó, botar No, ik kan het wel spelen, maar ik ben er niet goed in. Maar Exact. hoezo? Papi sabi mo tapos na domino din doon direct. Nee, bro, Voor anderen. misschien Ja, dit moeten is we voor ermee, anderen. misschien moeten we ermee zijn hoor. Ik zeg je eerlijk, ik ben op die gebied. Ik domino, kaart spelen en zo, ik ben daar echt niet van, man. Ik ben, nee, Kasi na mo inspirasyon na ba din say? nee. Ik heb vroeger altijd, toen ik die lounge had, elke zondag deed ik Sundays. Ja, die Ja? Sundays. En dan hadden we zeg maar een zaal en dan stonden zeg maar aan de helft van die kant van die zaal alleen maar bonko-tafels. Keukentje, kun je soppie halen en Johnny Sim. Cake. En aan de achterkant hadden we gewoon 4 tafels, dat die boys gewoon onderling gewoon een beetje domino's gingen spelen. En Maar de ik zeg, vliegtuig is weinig die kaya. ja, maar destijds was het zeg maar, dat die dames zeg maar, die waren met velen, die deden bonken en er was altijd een stukje over. En die ene dame nam bijvoorbeeld een man mee en die man zat daar een beetje bij de bar een beetje te drinken. Toen dacht ik bij eigen, hey, eigenlijk moeten we ook een tafel Ja. moeten we een tafel dat die mannen ook zichzelf ook vermaken. Toch? Dus op een gegeven moment hadden we dan 4 tafels hadden we dan gedaan en de rest gewoon bonken. Dus dat ging wel goed samen. Dus dat was wel... Dan moeten we daar aan denken ook inderdaad. No Ja, sé cómo ne faz esta pa somari me ginana no dilanda botin ko asi ko san baginta e kurpa o sombra. Ja, nee, dat sowieso. Dat Ik is vind het ook leuk omdat er gewoon, want kijk, hier in Dordrecht heb je niet echt een buurthuis en je hebt ook niet een get-together Nee. place. Bijvoorbeeld kijk, je hebt wel hier in Dordrecht cafeetjes, maar daar zitten ze te roken en een beetje te drinken. Ja, en sommige van die cafés hebben hier in Dordrecht, zag ik wel dat ze een domino-tafels hebben, maar het is heel kleinschalig en... Maar ook Antillianen, dus een groep Antillianen die ook naartoe gaan. Dus in Dordrecht is er een cafeetje. We zagen nog stoel zaken dan. Toen caminha de um cafeetje. In Zuid, vooral in Zuid, een cafeetje die Antillianen, 2, 3. Pero naar Dordrecht gaan met die. Ja, er is eentje volgens mij, maar ja, die is in de late avonduren open. Snap je? Er zijn, kijk, je moet ook zien, begrijpen dat heel veel mensen werken en die willen niet zaterdagavond nog eens tot en met 1 uur de domino spelen. Het moet echt een beetje op een overdagse dingen zijn, zeg maar. Of, het is een overdag. Sim, vooral in Badja, sábado, domingo den dia, dat is veel voor Barcelona specifiek. Juist, maar ik bedoel ook gewoon los van domino. Ik heb een team cafeetje in Dordrecht, camina en dan erbij. Jawel. Welk cafeetje hier. Maar ja, goed, niet iedereen. Ik denk dat Dordrecht een beetje met entertainen is klaar hier in Dordrecht. Nou, denk je dat? Nee, niet meer. De cafés, althans de discotheek en de cafés die er waren, die zijn allemaal dicht. Ja, en die kleine cafeetjes zijn echt gewoon ons publiek. Het is niet meer, zeg maar, ik vind persoonlijk dat die cafés ook niet meer zo creatief zijn. Ze hebben niet meer als vroeger bijvoorbeeld elke laatste zaterdag van de maand een bandje of een havenzanger. Dat is niet meer. Voorheen in Dordrecht, 10 jaar geleden, had je bijvoorbeeld in de café, komt er een live band, komt er een volkslied, een volkszanger. Er is een live entertaining, maar nu, je hoort het niet meer, je ziet het niet meer op internet ook, want ik hou Dordrecht wel in de gaten, weet je, de uitgaansleven. Ja, die dingen, dat komt niet meer nu. Nou, nu in Dordrecht, ik denk dat die algo boting in Dordrecht, maar die kan je salir in Dordrecht, nada. In ieder geval, wel ja, maar misschien moet jij dat doen, die Kaya. Misschien moet je het op jou nemen. Weet je wat het is, je moet er ook tijd voor hebben. Je moet tijd voor hebben. Ik wil zitten ook mijn palabra grande, je moet echt tijd voor hebben. Maar ja, in ieder geval, om het een beetje erover te hebben, Kiko in Plania die Kaya de laatste tijd. Kim nog eens die Kaya. Want je bent met heel veel productie bezig, maar ook optredingen. Wat is er allemaal te zien van de Kaya? Ik ben volgende week in Heerlen. 25 oktober is dat. Ben ik in Heerlen. 15 november dan die birthday bash van Quentin. En ja, in december wil ik zelf twee feestjes geven. 2 of 3 feestjes geven.
Waar? Welke Ja, stad? Den Haag, Club Lustig en ik wil in Eindhoven. Daar ben je van, toch? Club Lustig. Hoe heet Ja, het? ja toch. Heen broer. Zie je nog? Doe nog maar. Eindhoven, Club XI. Oké, queríamos mirar flyers, Sally. Flyers termini definitief. Iedere week even rondmaken. Ja? En zodra ik de datums heb, dan gooi ik gelijk flyer eruit. Dat is gewoon Oké, man maar van die kan je met wie? Bijvoorbeeld Club Lustig. Halverwege december. ik heb mijn eigen DJ's, zeg maar. Een groep DJ's. Die zet Ja? ik zo. En dan kijk de meeste voor een gastartiest. Dus het Oké. kan een Isairo zijn. Bijvoorbeeld als het op bobbeling gericht is. Het kan een GPL zijn als het gewoon een beetje compa en Caribisch gericht is. Snap je? Ik heb wel gewoon bepaalde artiesten waar ik mee... Kijk je ook naar leeftijd? Dus in zin van, oké, Sarah was ook... 18 plus gewoon, 18 plus. Alle discotheken 18 waar ik plus. gewoon 18 plus. Oké. Dat is het eigenlijk een beetje. Dus ik ga gewoon even kijken welke discotheek wat aanslaat. Oké, vanaf in theorie Eindhoven. Daarna Birthday Bash 14 november. Daarna december, dos fiestas de Dicaya. Para os dar uma Kiko tá Kiko. Ja, man. Je bent daar bij een tikkie, hoor. Sim, não. Se Dordrecht nunca sendo, não sendo outro lugar, não. Ja, Dordrecht is... ja, is moeilijk, man. Dordrecht is moeilijk. Dordrecht is... je hebt maar één concertzaal hier. Ja? Ja, en ja, hoe heet dat, zeg maar, zo'n poppodium. Het is echt best wel klein gewoon. Sim. Daar kun je ook wel iets organiseren, maar ja. Hoeveel mensen kunnen daarin? Wie staat er dan? 150, ja, in het centrum, ja. Je hebt ik kan wat doen, toch een weekendje. Er is een zaal van 150, een zaal van 400 en een zaal van 800. Kom maar, dit is van die 800 de challenge. Ja, daar zetten ze altijd feesten van Piña daar altijd neer, 1 keer in de 3-4. Dordrecht, sí, verdad, déjeme decir. Piña tú caminas y mira ganha. Op podium. Het is niet. Zie, Piña está een kostproef, por ejemplo, aan die Saudi Overijssel, Enschede en Hengelo. La Bahuntiki, mensen die daarvoor gingen, gaan nu minder, pas om hebben eentonig. Dan ben je moet je eentonig. Wat ik nu hoor, weet je? Ze kunnen gewoon dezelfde fabrieken draaien, dus niemand kan een keer bij Piña's, denk ik, kan men niet meer zeggen, ik ben dat apero, denk Overijssel. Nou, kom eens een keer in Dordrecht geweest. Ja? Kijk, jammer vind, ze hebben hele leuke concepten, zeg maar. Ja, alleen, zeker. Ze investeren niet in DJ's en ze draaien niet andere muziek. Het is elke keer bijvoorbeeld gasolina bijvoorbeeld, draaien ze 3 keer per avond. Gasolina, wanneer zeggen alleen maar gasolina, daar houden ze het bij. Maar goed, soms moet je ook een beetje creatief zijn. Je moet het niet zo laten soms. Ja, maar dat komt omdat jij... Kijk, hun hebben zeg maar, denk ik hè, hoe ik zeg met de conceptie, hun hebben gewoon een vaste DJ die overal gaat. En ze hebben vast dit, hun wijken niet af van hun ingrediënten, zeg maar. Dus ik weet zeker, als Pina zegt, bijvoorbeeld, ik noem bijvoorbeeld hoor, een andere DJ erin zou gooien, het gaat weer omhoog. Ja, zeker. Ze moeten een beetje de dingen die nu actueel zijn, compa, African beat naar Ze moeten dingen gaan toevoegen, want ze hebben heel lang gevaren op 1 DJ die daar draait, of 2 DJ's die daar draaien. En een beetje aanklikken met een beetje tropical flamingo's. Het is niet dat het niet geslaagd is. Het is ook zeker een geslaagde concept. Maar als ze zo blijven, dan ben jij en dan ben je niet. Dan ben je dan menos. Ja, ze moeten gewoon meer creatief gaan zijn en een keertje een artiest uitnodigen of een andere soort DJ als gast. Anders gaat het doodlopen, snap je? Inderdaad. Botte Bincanta, wat ga je dan zingen op de 15e november bijvoorbeeld bij die Birthday Bash van Quinto? Dus we zeggen dat 40 plus een feest staat. 40 plus een feest. Maar dan ga je in categorie, pero wat ga je, ja, het is van 1990. Ja, ik ga die oldschool bobbeling, dus allemaal oude hitjes gewoon eruit gooien. Ja. Van die tijd, althans in die tijd van mijn begin van mijn carrière dan. Die oude nummers, die gaan allemaal eruit. Dus dat wordt eigenlijk een beetje die repertoire, gewoon oude repertoire eigenlijk.
Dus, Pasen dingen feesten. Zie, ik heb mij niet aan bobbeling. Eigenlijk is het een bobbeling, hè? ja, zeker. Billen schudden. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, oké. De 40-jarigen gaan billen schudden op die dag. Ben benieuwd. Dat weet ik niet. We gaan het zien. Dit is wel ook een ding gelogen. Ze gaan wel een beetje, ik heb wel begrepen, ze gaan een beetje oude Gio's, oude era's, weet je, van die tijd van 1990 doen, volgens Quinten. Maar ik ben benieuwd, want hij zegt, als jij 40-jarigen in een feest hebt gesloten, dat zonder minderjarigen, dus zonder onder de 40, dat mensen zich anders gaan gedragen. Ze gaan zich vrijer, want dat is niet dan liever, dan aan mes. Begrijp je dat? Ja, wat pensa? Ik denk ook wel. Maar kijk, ik ben zelf nu 46. Stel je voor, ik ga met mijn zoon uit bijvoorbeeld, hij is 25. En ja, ik ga hem toch, stel je voor, je weet toch, moet ik maar een mening in of zo, wat je bijvoorbeeld vroeger deed toen je 18 was, dan ga je er iets aan doen waar je zoon bij staat, of waar je dochter bij staat. Is een beetje raar. Snap je? Bueno, dat zie je. Dat ik een dikke maar steeds. Ik ben stijf nog. Snap je? Maar als je gewoon, ik denk gewoon onderling die 40 plus bij elkaar hebben, dat ze toch een beetje loskomen van wat kan het in mijn meeting of dat het mensen toch wel losgaan. Want als er jongeren bij zijn, ja. Kijk, we doen een voorbeeld. Ja, snap je? Want ik ga ook wel eens uit met mijn zoon bijvoorbeeld. En dan zie ik allemaal jongens die ik in een pamper gezien heb en meiden ook, ja. Dan voel je oppassen. Dat is inspiratie van dat moment, want dan kaya. Mooi inspiratie. Dat is niet allemaal jonge meiden. Oké. Maar weet je wat grappig is? Kijk, je gaat uit, zeg maar, je ziet, zeg maar, mijn zoon is 25, dus je moet beseffen dat, kijk, ik ben, zeg maar, toen hij jong was, ik was echt op mijn hoogtepunt bekend. Dus al zijn klasgenootjes, die kennen mij van, je bent vader van Jamaira, je bent toch die rapper, die Kaya, dit, dat. Dus die komen naar mij toe, meneer, kent u mij nog? Herkent u mij nog? Herkent u? Dus, je bent die. Dus je voelt je al eigenlijk van, oké, jij bent de dochter van die, hoe is het met je vader? Dus je bent eigenlijk met de hele... Snap je? Dus dan... Dat matcht niet, snap je? Zeker. Dan miraal, dat komt het. Oké, dus eigenlijk als we dan die mensen een beetje bij elkaar krijgen, nog een keer, die 40-plussers volgens Quinten, dat is dat duro. Bota bij gaan outros cara de nós que me digo nada is niet maar liever para mes baila bobbeling chill vacilar en een beetje losgaan zeg maar. Jawel, ja. Dan hoef je dat eeuwen en eten en dan kon ik zeggen. Tuurlijk, sowieso. Ik denk dat 26 allemaal oma's en opa's daar zullen zijn, denk ik. Ja, maar die hoeft niet lang. Het is 35 plus en dan 30, maar dan doen die evaluatie. Ja, kijk, eigenlijk, ja, voor mij, ik vind het niet erg hoor. Als ze 25 plus. Maar wat heb je zo? 25, 28, 30 naar beneden? Liever niet. Wat moet je nou? Dus voor de kinderen. Maar 35 plus mag wel, toch? Ja, ik vind het wel. Oké, bom. Oké, bom. Nou, ik ben benieuwd. Nós vamos entrar bij die. De 15 regionale, 5 de november. Rotterdam, Bijlandselaan, Café, Theetuin, Istanbul, Bosambini, Bosambikaya, de Winkibrakaya, Huntuku, JBL. Juist, ja. DJ Jackson, DJ Supercat, Double Trouble de Bings, dat soort birthday bash, que me bin celebrar com ele, bin sepa bem, bin doen alle best wat ik doen ook alle goede wishes. Ja. Bini aqui, sim, no, Bini para nos passa dia de 40-plussers. Met erbij. Observar. Ja, met erbij was er wel verdad, was assim, com Quinten, 40-plussers, não estamos vendo milho, muito jong, não está vendo, que eu niet ben benieuwd. Ja, dat zullen we dat zien. Dat zullen we zien. Nou, dank je, Kaya, was ik ook, met apreciar como dat jou, hè? Você acaba nos apoiando, de mesmo, botem gana e botem força para sacar tanto cantiga, o que lá, tu já viene, para decidir, para sacar algo que vende, para acender. Se acende. Seguro. Bom, cuida com curva. Ok, bom. Não tem nada em comunicação, saca, senão você topa dia 5 de novembro. Então, saca, all the best futura representação no botim, no futuro. Ok, thanks. Doei. Shona, we noche goed die kai, we zijn op over DJ, met de volgen, met de idee, met de steun, persoon waar die kai dan met een persoon bastante
largo dingen business die farandula e tinha inderdaad maneira bisa hoop ervaring ela manage campi ela si hoop cos então ela decidi que caia de compa e me essa bubbling hip hop maneira bisa e eu tenho pensado que nunca era so benieuwd passar você vai lá que você vai apoiar ele e tá bezig também com ela dessa apresentação que tinha em adelante dus não está benieuwd Avevo mesmo mi compagnon, pero não nada, não está cana et apoiar-nos também. E te aproximam. Nós estamos aqui mais leuk ding, nós estamos aqui we para sombra, nós decidimos de nos weekend, san cava cuida você curva, vai pouco a pouco, nós estamos para outro semana já bem na trove. Tchau, tchau.